Het gevolg is dat de druk op de FNP'ers stand neemt. Ze binnen al bellen toch een partij die de stem graag had wil om een meerderheid in de Eerste Kamer te krijgen. De terugkabinetspartij, ja. Die woont niet zitten. Ja, die vragen dat wij helpen wonen. Wat hij zijn? We zijn even in ons eigen gang eerst. Van de Bijbel net is een hokkerpartij. De FNP'ers zitten zelfs ook achter stemmen, want rekken de partij de zit in de Senaat kwijt, dan raad je ze ook subsidie kwijt. Daar zit ik onder oren bij de filmpjes die wij meidje altijd voor de reclamespotjes voor de partij. En die best kwijt. Tegelijk hebben wij ik net meer wat uitdelen aan ons aandelings voor gemeenteraadsverkiezingen zoals ze folderen willen en dergelijke. Dus ja, het is heel vervelend dat als je dat net hebt. De uitslag van de verkiezingen is van een mooi versteld door het Haatstembureau. Een soort verhoren te net om de uitslag. Alleen er bij de Partij van de Arbeid is er een kandidaat met varkaarsstemmen kiezen. Het gaat om de nummer 12, Wanda Ottens. Vraag is dus, wat is haar geheim? Dat ik geen geheimen heb. Dat heb ik ook op de website gezet. Ik ben heel open. En what you see is what you get. Takken wieken wordt ze installeerd. Het begin van lange geerkomsten van provinciale steden. Nou, daar ga ik voor. Ik weet waar ik aan begonnen ben en ik ga daar voor 100% voor. En ja, wellicht dat we de staten toch ook wat sexier kunnen maken.